Lang omlet, maar je ook de sportschool weer iepen, nadat de onkundige versoepelingen op Njontje Maaien toegang voen hebben. Zo ook de gym in de Harkema. Daar ben ik super blij mee natuurlijk. De jongens, de powerlifters, de fitness, die gaan heel lang wachten natuurlijk dat ze echt wel loskomen. De laatste 2 maanden hebben we al een outdoor fitness. Dus Milene, die kwam alweer veelvuldig weer op een sportschool. Prot aanmeldingen gewoon. Dus maar al met alle ben ik er heel blij om natuurlijk dat we weer echt los kunnen. Ook de leden zijn blij dat zij weer terug kunnen in de sportscholen. Ik dacht van, we kunnen er weer tegenaan. En ik ben hartstikke blij dat de sportscholen weer open zijn. Niet alleen hier in de omgeving, maar ook in heel Nederland. Dus het is hartstikke mooi. Bij meerdere sportscholen binnen de ledenaantal massaal kelderen. In de Harkema hebben ze daar wat minder last van. We gaan een lichte daling gewoon, maar ik denk dat elke sportschool dat had natuurlijk. Maar de grote deel van mijn leden is heel erg coulant. En we gaan zelfs een nieuwe leden bijkrijgen, dus juist meer dat mopperen. In deze versoepelingsronde betekent het dat er nu weer 30 mensen tegelijk in de gym sporten maaien. Een van de sporters over het verschil tussen binnen- en buitensporten. Met buitensporten, dan heb je natuurlijk de weeromstandigheden en zo. Als het bijvoorbeeld regent of het waait hard, dan heeft men ook altijd wel een beetje geen zin, zeg maar. En dan denk je van, het is slecht weer en ik heb nu geen zin. Als je hier lekker binnen kan trainen, dan ben je altijd droog. Dus ik denk ook dat mensen daar ook wat meer gemotiveerd in zijn.